Goedenavond, welkom. Hi. Hi, Leon. Hi. Nou jongens. Ik heb hem meegenomen. Oké. Zet maar neer. Dan is alle tijd en het podium en alle aandacht nu voor jou. Dankjewel. U kunt het zich vast nog wel herinneren. De teleurstellende resultaten van het Nederlands elftal afgelopen zomer tijdens het EK. Na 2 wedstrijden was het al einde verhaal. MKB-ondernemer Joost Snijders werd afgelopen jaar uitgeroepen tot beste echte bakker van Limburg. Nu denkt u zeker, wat hebben deze 2 dingen nu met elkaar te maken? Nou, wij zijn Wings Marketing en wij hebben hier een samenwerking met de bakkerij op ingespeeld. Nadat het Nederlands elftal haar 2e wedstrijd van Duitsland verloor, heeft het team van Wings Marketing deze posters opgehangen in omliggende dorpskernen. Deze actie wekte veel sympathie op bij de klanten en zorgde voor een positieve naamsbekendheid. Wij zijn Wings Marketing en we bestaan uit 3 jonge, enthousiaste en creatieve ondernemers. Wij ontwikkelen doelgerichte concepten op het gebied van guerrilla en promotiemarketing, uitermate geschikt voor bedrijven uit het MKB. Hierbij zijn dure, saaie en vaak nietszeggende advertenties verleden tijd. Wings Marketing, marketing met een knipoog. En dat was een minuut. Dankjewel. Juryleden. Waarom richten jullie je op het MKB? Ik vind dat jullie zo klein denken. Waarom niet naar een landelijke bakkersketen met zoiets? Uit onderzoek is gebleken dat ruim de helft van het Limburgse MKB doet helemaal niets aan marketing. Ja, onze visie is om in de komende 5 jaar uit te groeien tot het meest toonaangevende marketingbedrijf op het gebied van guerrilla marketing. Kan je nog wat voorbeelden noemen van jullie campagnes of ideeën? De plaatselijke 2000 hebben een actie voor uitgevoerd. In de Stromprooi waar wij vandaan komen zijn onlangs 2 flitspalen geplaatst bij de Toeringsweg. En dat is natuurlijk het gesprek van de dag in het dorp. En als plaatselijke 2000 wou hierop inspelen. Dus zijn wij een actie gaan bedenken omtrent de flitspalen. We hebben een 3-delige actie in elkaar gezet. Met dat je voor hetzelfde geld, als je geflitst wordt, kost je gauw €100. Maar voor hetzelfde geld kan je eigenlijk ook een kar vullen bij de C1000. Dus daarmee hebben we een actie bedacht met een levensgrote flitspaal bij de C1000 geplaatst. Banners geplaatst. En andere reclamepromotiemiddelen hebben we door verschillende dorpen in de buurt verspreid. Ik was eigenlijk nog wel heel erg benieuwd hoe jullie, op welke manier jullie nou werkelijk geld gaan verdienen. We hebben hier een bepaald proces voor ontwikkeld, eigenlijk het Wings-proces. Allereerst gaan wij een persoonlijk gesprek aan met de opdrachtgever, in dit geval is de C1000. Dat wij iets voor hen kunnen betekenen of op welke manier ze gebruik willen maken van onze diensten. Dan gaan wij aan de slag met het creatieve voorstel. Dit leggen wij 2 weken later terug aan de C1000 met hier 3 voorbeelden. Dan kunnen ze hier een plan uit kiezen wat we gaan uitvoeren. Dit kostte dan €250. Dan gaan wij het plan uitvoeren en dan gaan we verder op uurbasis en op kostendekkend tarief. Dat we uiteindelijk voldoende geld verdienen om de opdracht eruit te halen en zelf er ook aan overhouden. Dank jullie wel. Ja, alsjeblieft. Zo, heren. En hoe ging het? Even een blackout bij de pitch? Ja, heel even viel ik stil, maar ik pakte het op zich goed op. En we hebben het tot een goed einde kunnen brengen. Goed antwoord kunnen geven op de vragen. Denk ik. Hopelijk de jury kunnen overtuigen. Ondernemende jongens, maar als ze in Amsterdam zouden zitten, zouden ze de kookverslaving er denk ik niet mee kunnen bekostigen. Een beetje de tarieven die ik hoor, de prijsopbouw, gaat er niet voor zorgen dat zij heel succesvol worden, want het is gewoon veel te... Heel arbeidsintensief. Heel arbeidsintensief en de prijs is eigenlijk te laag, staat niet in de verhouding met het resultaat wat zo'n MKB-ondernemer volgens mij daarmee zou kunnen halen. Ja, je zag, het leek als wat eendagsvliegen. Het was één denk ik heel leuk uitgevoerde campagne. Maar de andere voorbeelden miste ik eigenlijk. En het had aardig geweest om wat meer smaken te zien van de ideeën die zij al gehad. En de integratie met social media zou je eigenlijk nog willen zien. Dat is toch heel traditioneel op deze manier.